bij de Centrale Bank van Curaçao Sint Maarten voor onze persconferentie van vandaag woensdag 24 juni 2026. Vandaag hebben wij de Economic Bulletin van juni 2026 vanochtend gepubliceerd. En in dat kader organiseren wij zoals gebruikelijk een persconferentie waarin we informatie verschaffen over de economische ontwikkelingen en vooruitzichten. En in dat kader presentatie zal worden aangeboden door onze president, meneer Richard Doornbos. Hij wordt vergezeld door Christopher Rigaud, Head Economic Analysis and Research, en zijn collega Jasmira Wiersma. En online vanuit Sint Maarten is Candice Henriques, Manager Monetary Policy, Economics and Statistics. Na afloop van de presentatie door meneer Doornbos, dan krijgt u alle de gelegenheid om vragen te stellen. En hiermee geef ik het woord aan meneer Doornbos. Ja. Hartelijk bedankt. Goedemiddag. Fijn dat er veel belangstelling is voor de presentatie van het Economic Bulletin van juni. Het is een Economic Bulletin waarin we eigenlijk twee verhalen vertellen. Aan de ene kant zien we nog steeds hele hoge geopolitieke onzekerheid. Die leidt tot risico's, ook voor de lokale economie. En aan de andere kant is er het verhaal van een hele sterke economische groei lokaal. En het thema daarom van ons Economic Bulletin is dat we eigenlijk die positieve economische ontwikkeling, die positieve wave moeten gebruiken om de economie fundamenteel te versterken. Want die fundamentele tekortkomingen in onze economie die zijn er nog steeds en die behoeven ook aandacht. Dus dat zijn de twee verhalen die wij vanmiddag aan u willen presenteren. En dat begint natuurlijk bij de mondiale economie. De mondiale economie staat er nog steeds goed voor. Ondanks die geopolitieke onzekerheden is de economische groei nog steeds 3,1%. En eigenlijk is die dat vorig jaar ook ongeveer geweest. Vorig jaar 3,2%. Dat blijft eigenlijk heel robuust. Ondanks die toegenomen spanningen. Ook de economie van Amerika, dankzij de Big Beautiful Bill, dus de fiscale stimulans, een wat latere doorwerking van de monetaire verruiming van vorig jaar, dat kost altijd wat tijd, is de economische groei in Amerika voor dit jaar 2,3% in de raming. En de Nederlandse economie een stukje lager, maar met 1,2% groei, ook een gezonde groei en vorig jaar 1,4%. En dat is wat eronder ligt in de raming die we vanmiddag presenteren. Inflatie, een belangrijk thema. De hoge energieprijzen verwachten we natuurlijk een sterke doorwerking op de inflatie. Maar die zien we eigenlijk maar beperkt. De mondiale inflatie is nog steeds gematigd, wel iets omhoog gegaan ten opzichte van het niveau van 2025. Maar nog steeds, zoals je ziet, relatief laag ook. Relatief laag ten opzichte van wat we hebben gezien in 2022. Nou, wat betekent dit dan voor de economische groei in Curaçao? Vorig jaar, en dat heeft u gezien, zaten we op 5,1%. Het jaar daarvoor was 5%, dus nog steeds een bijzonder hoge groei. Dit jaar verwachten wij een groei van 2,7%, die dan langzamerhand afneemt naar 2,3%. Nou, die groei is nog steeds gedreven door het toerisme. Het toerisme ook vorig jaar weer hoge cijfers. 13% groei in het verblijfstoerisme, maar ook in het cruise-toerisme zagen vorig jaar nog een groei van 6%. En die economie en die toerisme blijft groeien. Er is natuurlijk wat, zeker toen we zagen dat de oorlog tegen Iran begon in eind februari, van wat doet dat met het toerisme? Wat zorgt die onzekerheid voor het toerisme? Die stijging in de ticketprijzen, betekent het dat er dan minder toeristen komen naar Curaçao? Nou, dat is tot op heden niet zichtbaar. De toeristen blijven komen, de groei blijft aanwezig en het zou kunnen zijn dat we ook in die zin dat er sprake is van een soort substitutie-effect, waarbij sommige mensen misschien in plaats van dat ze Amerika als bestemming kiezen, vanuit Canada naar het Caribisch gebied blijven komen. Of in plaats van dat ze vanuit Europa naar het Midden-Oosten of naar Azië vliegen, toch deze kant op komen naar het Caribisch gebied. Feit is dat de toerisme gewoon een hele stabiele groeifactor blijft voor de economie van Curaçao.
Nou, op een gegeven moment gaat die groei wel wat afnemen. En in onze raming zien we, en dat doen we eigenlijk altijd, dan trekken we over de middellange termijn de raming naar potentieel naar 2% groei. Maar we moeten blijven natuurlijk kijken van wat gaat die groei in de komende periode doen. En de inflatie, die neemt iets toe. Die inflatie neemt toe tot 2,4% in 2026 in onze raming. En dan hoor ik u al denken van, dat is niet het idee wat ik krijg als ik bij het tankstation sta. Dat is een heel ander gevoel wat u dan heeft. En dat kun je op de volgende manier begrijpen. We hebben inderdaad gezien dat de prijzen van benzine, en we zullen dat later ook nog zien, en ook de prijs van diesel in de periode februari tot maart sterk zijn gestegen. Voor diesel 33%, of nee, niet voor diesel, voor benzine 33% en voor diesel 60%. Dat zijn hele forse prijsstijgingen. Maar uiteindelijk in het mandje van consumptiegoederen wat we gebruiken om de inflatie te berekenen, is de prijs van benzine een stuk minder. Stel dat dat ongeveer 3,5% is en de inflatie, de stijging van de benzineprijs is 33%, ja, dan is eigenlijk de inflatie als gevolg van die hogere benzineprijzen maar 1,2 procentpunt. Nou hebben we dat niet precies paraat, want ook aan het eind verwachten we van dit jaar dat de olieprijs die nu alweer onder de 80 zit ook zorgt voor een lagere prijs aan de pomp. Aan het begin van het jaar hebben we ook een wat lagere inflatie gezien en daardoor komen we op die raming van 2,4% voor de inflatie dit jaar. Dat betekent ook, die sterke economische groei, dat er meer belasting binnenkomt. We hebben ook gezien dat vorig jaar zelfs, en dat is wat verrassend, ook wat minder is uitgegeven dan geraamd of begroot. En dus het begrotingstekort op Curaçao blijft heel gezond, 3,3%. En dat betekent ook dat de schuldpositie houdbaar blijft. We gaan er wel vanuit dat er wat meer wordt geleend, omdat er investeringen op de rol staan. Maar omdat die nominale BBP toeneemt, belastingopbrengsten blijven dus flink stijgen, zien we dat de schuldquote eigenlijk maar ietsje toeneemt en rond de 62% uitkomt. Als we kijken naar het tekort op de lopende rekening, we hebben vorig jaar voor het eerst gezien dat ze in de single digits zijn, dus onder de 10% het tekort. Voor die tijd hebben we heel lang hoge tekorten op de lopende rekening gezien. Dat neemt af en dat blijft eigenlijk rond de 7 tot 9% in onze raming in de komende jaren. En dat betekent ook dat de importdekking, dus hoeveel reserves hebben we nou ten opzichte van het aantal maanden van import, het niveau van import, dan zitten we nu op een heel gezond niveau van boven de 5 maanden. Dus we kunnen 5 maanden aan importen met onze reserves betalen als er helemaal niet meer wordt geëxporteerd. Maar ook naar de toekomst toe verwachten we wel dat dat wat afneemt, maar wel boven de 4 maanden aan dekking overblijft. En dat betekent ook dat onze reservepositie zeer solide blijft en 3,5 miljard bedraagt inmiddels aan het eind van vorig jaar. Nou, dat was het ene verhaal wat we aan u wilden vertellen. Het andere verhaal is toch, wat u ook allemaal in de krant ziet, is die geopolitieke onzekerheid. En die geopolitieke onzekerheid zorgt ook voor risico's hier. En dat zullen we hebben in het Economic Bulletin daarin ook een scenario opgenomen, waarin we die kanalen laten zien hoe die geopolitieke onzekerheid ook tot een impact op Curaçao zou kunnen leiden. Dus daar zal ik zo wat meer over zeggen. Maar belangrijk is denk ik ook dat we, en daar begon ik het verhaal eigenlijk mee, dat we nog fundamentele tekortkomingen hebben die structureel zijn in onze economie. Die structurele tekortkomingen in onze economie die hebben ermee te maken dat onze gezondheidszorg eigenlijk niet duurzaam gefinancierd is. Die hebben ermee te maken dat we in een gebied leven wat kwetsbaar is voor klimaatrisico's. En die hebben er ook mee te maken dat we er niet in slagen om eigenlijk ons investeringsniveau op een gezond niveau te krijgen. Dus we hebben wel plannen om te investeren, maar het uitvoeren van die plannen blijft een lastig issue.
gevoelige internationale situaties zorgt ook dat we voor wat betreft ons monetair beleid voorzichtig zijn. Dus we hebben de rente gelaten wat die is, ook in navolging van de Verenigde Staten. Die ook hebben gezegd van we gaan eerst even kijken hoe de inflatie en de economie zich gaat ontwikkelen. En we zien op dit moment geen aanleiding om de rente aan te passen. We hebben dat gevolgd vorige week en dat heeft u misschien ook gezien. Dan, hoe zou een wat minder positief scenario voor de wereldeconomie, dus als de oorlog in het Midden-Oosten wat langer zou duren, hoe zou dat uitpakken voor de economie van Curaçao? De signalen zijn op dit moment wisselend, maar relatief positief. Er is een voorlopige wapenstilstand overeengekomen tussen de Verenigde Staten en Iran. Dat heeft ook tot een onmiddellijke daling van de olieprijs tot onder de $80 geleid. Maar we willen ook toch kijken van stel nu dat het toch wat langer duurt, zo'n conflict. En dat de olieprijs wat langer hoog blijft. Aan het begin van het jaar ging die tot een niveau van boven de $110 voor een barrel of oil. En dat heeft natuurlijk een onmiddellijke impact ook op de prijzen hier op Curaçao. Maar hoe zou dat kunnen doorwerken? De energiekosten, dat is de meest voor de hand liggende. Meestal leiden die energiekosten, of eigenlijk altijd leiden die energiekosten ook tot hogere kosten voor handel. Omdat energie natuurlijk een belangrijke input is voor vervoer en transport van goederen. Maar het zorgt er ook voor dat als er inflatie is, dat de koopkracht afneemt. En als de koopkracht afneemt, besteden consumenten over het algemeen minder aan toerisme. Dat betekent dat er ook minder geëxporteerd wordt vanuit Curaçao voor toerisme. En het zou kunnen betekenen dat ook het vertrouwen van investeerders afneemt, waardoor het niveau van investeringen wat heel hoog is op Curaçao op dit moment in toeristische locaties, dat af zou nemen. Op die manieren zie je dat de economie van Curaçao zou raken. En die hoge benzineprijzen die besprak ik eigenlijk al en die hebben we hier in een plaatje gezet. En dan als we die scenario's langs gaan, hebben we 2 scenario's gepresenteerd. Die hadden we in maart ook gepresenteerd. In maart hebben we geen persconferentie, maar die staat ook in maart in ons Economic Bulletin. Maar die hebben we nu geüpdate, geactualiseerd. En dan zijn er 2 scenario's. Stel nu dat de gemiddelde olieprijs $100 is voor dit jaar. Dan moet er nog wel behoorlijk wat gebeuren voordat die 100 is. Maar in een nog wat extreme scenario zou je ook kunnen nadenken over wat zou er nou gebeuren als de olieprijs $150 is gemiddeld voor 2026. En een situatie waarin dat zou kunnen gebeuren is als die straat van Hormuz bijvoorbeeld permanent dicht zou gaan en niet meer open zou gaan zoals nu langzamerhand aan het gebeuren is. Dat betekent dat bijna met zekerheid de mondiale economie sterk vertraagt. Het betekent ook, als je uit zou gaan van die 150, dat nog wat erger zou zijn. En het betekent ook dat de inflatie scherp zou toenemen. Als je dat doorvertaalt naar Curaçao, dan zou je in het scenario wat zeg maar die olieprijs van 100 uitgaat, dan zou je eigenlijk naar een economische groei gaan van 1% in plaats van 2,7%. Nog steeds groei, dus dat is op zich het lichtpuntje, denk ik. En je zou in een wat meer extreem scenario, of eigenlijk in een heel extreem scenario, in een schokscenario zou je kunnen uitkomen tot een economische groei van slechts 0,5% in Curaçao. En de inflatie zou dan natuurlijk sterk stijgen, in het zware scenario zelfs tot 4,5% in Curaçao. En die scenario's hebben ook navenant consequenties voor het lopende rekeningtekort. We hebben gezien dat de economie er goed voor staat. Dus de aanbeveling is echt om die tijd te gebruiken. Je moet het dak repareren als de zon schijnt, zeggen ze vaak. Nu schijnt de zon vaak op Curaçao, dus je moet dan altijd eigenlijk het dak repareren. Maar belangrijk om maatregelen nu te nemen als de economie nog op zo'n positieve manier. Het is altijd iets makkelijker om maatregelen te nemen als er economische groei is, omdat je net wat meer belastingopbrengsten binnenkrijgt. Er is net wat meer ruimte om ook ingewikkelde maatregelen te nemen. Dan zien we 3 lijnen. In onze aanbevelingen zien we eigenlijk 3 lijnen. De eerste is, en dat is een hele voor de hand liggende die we ook vaker hebben genoemd, is investeer nu in
in je energiezekerheid. Een heel groot deel van onze import is nog het importeren van energie. Op het moment dat die prijzen van energie omhoog gaan, dat betekent dat je terms of trade, dus eigenlijk je welvaart als land onmiddellijk afneemt. Dat wordt eigenlijk uitgegeven aan het buitenland, omdat je die energie moet importeren, terwijl dat niet hoeft. Want we hebben heel veel hernieuwbare energie op Curaçao. Nou kun je dat niet natuurlijk van de een op de andere dag veranderen. Dat vergt hele lange termijn investeringen. Het is ook denk ik heel positief dat die investeringen worden gedaan. Maar daar moet je nog mee verder gaan. Want we hebben dan straks voor de elektriciteitsvoorziening voor 70% vanuit hernieuwbare energie. Maar als je ook nog het wagenpark wil elektrificeren, dan moet je netwerk natuurlijk nog beter zijn. En heb je nog meer ruimte om extra hernieuwbare energie te gebruiken. Dat is een hele belangrijke. We zeggen ook van pas op met maatregelen die belastingen op energie verlagen. We denken dat de overheid er goed aan heeft gedaan om heel gericht lagere inkomens te ondersteunen, kwetsbare gezinnen te ondersteunen voor die hogere benzineprijzen. Want als je dat doet via lagere belastingen, dan zorgt dat er eigenlijk voor dat de hogere inkomens daar het meeste van profiteren. Het zorgt er ook voor dat mensen gewoon veel blijven rijden en niet hun gedrag gaan aanpassen. Dus die gerichte inkomenssteun voor de mensen die het echt nodig hebben, is de juiste maatregel om die hele vervelende effecten die er natuurlijk wel zijn, te proberen zo goed mogelijk op te vangen. En we hebben ook in het Economic Bulletin een special issue gemaakt voor Sint Maarten. In Sint Maarten wordt er nagedacht om een Disaster Reserve Fund op te richten. Dus een fonds die op het moment dat er een natuurramp is, eigenlijk onmiddellijk geld uitkeert, zodat de overheid emergency relief, dus eerste hulp kan geven. En we denken dat dat een goede maatregel is. En zeker is dat voor Sint Maarten het geval, omdat daar natuurlijk de kwetsbaarheid zit van dat ze in een orkaangebied zitten. Dat speelt minder dat speelt niet voor Curaçao. En dus de maatregelen die Curaçao moet nemen om tot een nationaal adaptatieplan te komen en voorbereid te zijn op een stijging van de zeespiegel, voorbereid te zijn op warmere temperaturen, voorbereid te zijn op misschien hele zware regenval die zorgt voor overstromingen. Ja, dat zijn andere type maatregelen als denk ik in Sint Maarten nodig zijn. Maar dat daarover nagedacht moet worden en dat je ook na moet denken over een nationaal adaptatieplan en wat daarin moet staan, dat is denk ik een heel belangrijk gegeven. Het tweede is, je moet zorgen dat iedereen profiteert van die economische groei. Dat uiteindelijk iedereen daar van mee profiteert als je wil. Je moet ook nadenken over wat die hele sterke groei betekent bijvoorbeeld voor de huizenmarkt. De hele positieve ontwikkeling in de bouwsector, in de onroerend goedsector betekent ook iets voor je lokale huizenmarkt. Daar moet je op inspelen, daar moet je nu over nadenken om te zorgen dat ook een huis voor iedereen, ook voor lage inkomens, betaalbaar wordt. Ik wilde zeggen blijft, maar de vraag is of het nog steeds betaalbaar is. Als je een inclusieve groei wil hebben, moet je ook nadenken over de arbeidsmarkt en over hoe je kunt zorgen dat eigenlijk beroepsgerichte opleidingen een bijdrage kunnen leveren aan die arbeidsmarkt, zodat je mensen die lokaal op zoek zijn naar werk, en er zijn nog steeds in onze raming ongeveer 6 tot 7% werkloosheid, dat die mensen ook de aansluiting bij de arbeidsmarkt kunnen vinden. En dan is het investeren in onderwijs denk ik de allerbelangrijkste maatregel die je kunt nemen. En tot slot, eigenlijk noemde ik dat aan het begin, de duurzame financiering van de gezondheidszorg, de duurzame financiering van de AOV, die is op dit moment is daar geen sprake van. Dus daar moeten nog hervormingsmaatregelen volgen om te zorgen dat het ook voor de toekomst betaalbaar is met de sterke vergrijzing die eraan zit te komen. Een laatste is toerisme. Ik denk dat we daar niet omheen komen dat we de bron van onze groei en onze welvaart is toerisme. Dat zal ook zo blijven. Dus je moet erover nadenken hoe kan dat op een duurzame wijze gedaan worden. Er wordt ook over nagedacht. Er is een studie naar de carrying capacity. Dus ik denk dat de aanbevelingen uit die studie heel belangrijk zullen worden om te bedenken van hoe kunnen we die groei
houdbaar houden? Hoe kunnen we het eiland leefbaar houden met die sterke groei van het toerisme? En een deel van het verhaal en van het antwoord zal zijn dat je zult proberen om ook de toegevoegde waarde van het toerisme verder te verhogen. En dat je niet alleen meer toeristen wil krijgen, maar juist ook misschien evenveel toerisme maar dan meer verdiensten aan die toerisme. En dus dat je ook de lokale toegevoegde waarde van dat toeristisch product probeert te vergroten. Ook de kwetsbaarheid. Je wil niet afhankelijk zijn van één source market. Dus je wil niet alleen afhankelijk zijn van de Verenigde Staten of Nederland, maar dat je breder eigenlijk toeristen trekt. Nou, dat is denk ik positief. We zien dat als we de cijfers zien van het CTB, dat elke keer eigenlijk die source markets wat meer gediversifieerd worden, wat minder afhankelijk zijn van Nederland of de Verenigde Staten. Maar die afhankelijkheid is er natuurlijk nog wel in sterke mate op dit moment. Nou, en als laatste, we hebben in de Economic Bulletin een tekstbox opgenomen over de Blue Wave en de impact van de Blue Wave. Dus een vergelijking gemaakt en dat is een aardige studie denk ik van wat was de impact van bijvoorbeeld het succes van Kroatië, het succes van IJsland in het verleden op hun toerisme, op hun economie. En we hebben gekeken eigenlijk wat zou de Blue Wave kunnen betekenen voor de economie van Curaçao. En natuurlijk is dat alleen maar positief. Maar met de wedstrijd van morgen in gedachten moet ik dat toch even noemen. Dat is de presentatie van ons Economic Bulletin. En dan zal ik niet jouw lijn weer pakken. Ja, nee, precies. Ik klik inderdaad mee. Ik zal deze ook even. Daarmee gaan we nu dan over naar de gelegenheid om vragen te stellen. Nou, beginnen we van links naar rechts. Meneer Pieter, heeft u misschien vragen voor meneer Doornbos? Nog geen vraag. Nee, nog niet. Meneer de Vet. Meneer Doornbos, waar moet de overheid er vooral op letten? Eigenlijk, want u heeft heel wat risico's genoemd. Er zijn vooral internationale risico's, maar ook heeft u wel iets gezegd over de accijnzen. Maar welke risico's zou de overheid welke beslissingen zouden kunnen leiden tot risico's vanuit de overheid? Nou, ik denk als kleine economie heb je niet zo heel veel invloed op die risico's zelf. Dus je bent in die zin wat overgeleverd aan wat andere partijen beslissen, de beslissingen die andere partijen maken en je draagt de consequenties van die beslissingen. Ik denk wat voor de overheid belangrijk is om te zorgen eigenlijk dat je voorbereid bent. Dus dat je schokbestendig bent, noemen we dat vaak. En dat betekent dus dat het inderdaad verstandig is om iets van buffer te houden in je overheidsfinanciën. Het betekent ook dat op het moment dat zo'n schok, zo'n energieschok plaatsvindt, dat je dan inderdaad nadenkt van hoe kan ik de kwetsbare delen van mijn bevolking wat in bescherming nemen zonder dat dat ook structureel eigenlijk de structuur van mijn economie verzwakt. En dus heel gericht maatregelen neemt, dat is denk ik een goed voorbeeld. Maar het belangrijkste denk ik wat ik wilde aandragen is hier dat je ook probeert om eigenlijk je publieke dienstverlening ook op een duurzame pad te krijgen. En dat betekent eigenlijk, wat we daarmee bedoelen is dat het ook duurzaam gefinancierd is. Dus dat ook in de toekomst als de druk op de gezondheidszorg nog groter wordt, dat je dan eigenlijk de middelen hebt om daarmee om te gaan. En je kunt wachten zeg maar totdat die schok plaatsvindt. Je kunt wachten tot de volgende energieschok plaatsvindt, maar je kunt ook proberen om langzamerhand die maatregelen te nemen zodat je minder kwetsbaar bent op het moment dat er weer een energieschok plaats gaat vinden. Want we weten, misschien is deze energieschok nu voorbij met het getekende wapenstilstand tussen Amerika en Iran. Maar ergens in de toekomst gaat het opnieuw een keer gebeuren. En hopelijk zijn we dan, we zijn al bezig met die energietransitie. Dus het is zeker niet mijn boodschap dat we daar niks aan het doen zijn. We zijn er hele goede dingen aan het doen. Maar dat is wel belangrijk dat we dat nog een tandje bij doen misschien. Heb je een vervolgvraag, meneer Zet?
Nee, even door. Achter de heren met camera's, zijn er vragen? Nee, mevrouw Bongers, heeft u een vraag? Nee. Ja, misschien kunnen we een update geven over uw opvolging. Want de functie is binnenkort vakant. Ja, dat is een goede vraag natuurlijk, maar daar kan ik eigenlijk niet zo heel veel over zeggen, omdat dat aan de Raad van Commissarissen is. De regering van Curaçao en Sint Maarten hebben een persbericht uitgebracht dat ze inderdaad ook overeenstemming hebben bereikt over kandidaten om mijzelf op te volgen en ook voor de opvolging van de financieel-economisch directeur. Dus ik denk dat het proces nu zijn gang moet gaan en dat betekent dat er een voordracht moet komen in de Raad van Ministers. En als dat geweest is, moet er een screening plaatsvinden. Dus ik denk dat die stappen nu gezet worden. En dan hoop ik natuurlijk dat er ergens rondom 1 september, als mijn laatste dag is, dan meer nieuws is hieromtrent. Heeft u verder nog vragen over de presentatie? Nee, alles helder? Ik heb nog wel een vraag. Meneer Doornbos, u heeft een aantal aanbevelingen gedaan. Hè? Die hebt u in het verleden ook gedaan. Hebt u het gevoel dat de overheid iets doet met die aanbevelingen? Ja, ik denk wel dat er zeker wel naar geluisterd wordt. Ik denk ook dat het zijn geen nieuwe aanbevelingen, dus ze staan overwegend wel op de radar van de overheid van zowel Sint Maarten als Curaçao. En ik begrijp ook dat je niet alles tegelijk kunt doen. Hè? Dus ik denk ook dat het is op zich logisch dat je prioriteiten moet stellen en dat je niet misschien al die aanbevelingen in één keer bovenaan de agenda zet. En dus eigenlijk voor onszelf is het ook belangrijk dat we daar wat prioriteit in aanbrengen. Maar bijvoorbeeld op het punt van de gezondheidszorg, ik denk dat we dat een onderwerp is waar aansporing nog wel op zijn plek is. En bijvoorbeeld op het gebied van de verduurzaming van de energievoorziening zijn juist hele mooie stappen gezet in de afgelopen periode. Dus ja, ik zie het zo, als we doen een set aanbevelingen, die zijn allemaal belangrijk, maar ja, je kunt ze niet allemaal tegelijkertijd doen. Dus ja, je moet daarin keuze maken en dat de overheid dat doet, begrijp ik ook. Maar spreekt u dan nu, u hebt het over gezondheidszorg, spreekt u dan nu direct de minister van Gezondheid aan op het feit dat hij niet heeft geluisterd naar aanbevelingen? Nou nee, de minister van Gezondheid is natuurlijk nog niet zo heel lang in deze functie. Ik weet dat hij hier ook actief aan werkt. Dus in die zin is dat niet dat ik hem nu persoonlijk aanspreek op dat hij die stappen moet zetten. Maar er zijn natuurlijk meer partijen nodig om daarin stappen te maken. En dus die oproep is denk ik aan de verschillende partijen die daarin tot elkaar moeten komen. Ja, zijn er dan nog vragen? Nee? Nou, dan dank ik jullie hartelijk voor jullie aanwezigheid. Meneer Doornbos, dank u wel. Meneer Christopher Rico, mevrouw Jasmira Wiersma en mevrouw Andries Henriques. Ieder voor jullie aanwezigheid. En dan wensen we iedereen heel veel kijkplezier morgen wanneer we voor de overwinning gaan. Ja, absoluut.